De voorbereidingen voor de verkiezingen van 25 mei 2025 moeten goed zijn. Op de dag van de verkiezingen moeten mensen niet voor een verrassing komen te staan, zei NPS-parlementariër Patricia Etnel gisteren in de Nationale Assemblée tijdens de behandeling van de grondwet en kiesregeling. Etnel meent dat onder andere het stemlokaal goed geordend moet zijn en sprake moet zijn van een duidelijk stembiljet. Het DNA-lid ziet graag dat het ministerie van Binnenlandse Zaken aan het eind van dit jaar een demonstratie geeft aan DNA over de uitvoering van de verkiezingen. Dat we ergens kunnen gaan en dat ze ons laten zien hoe het stemlokaal eruit ziet. En niet dat we op de dag of kort voor de verkiezing dat zien en hebben we een heleboel problemen. Maar ja, dat kunnen we niet wijzigen en dan gaan we zeggen, ja maar dat is het probleem toch, met onze instituten, dat is het probleem. Laten we nu de zaken eisen en laten we nu vragen aan de regering, want het is ons aller zaak, dat zaken goed afwikkelen. Evert Carto van de PL-fractie herinnerde eraan dat de verkiezingen 18 maanden verwijderd zijn en vraagt zich af hoe het logistieke gedeelte zal verlopen. Deo Sharman van de VHP liet weten dat alles goed is afgestemd met het ministerie van Binnenlandse Zaken. En hoe de communicatie naar de samenleving toe zal plaatsvinden. Het is heel erg belangrijk voordat die wetten worden aangenomen, dat ook de regering van haar zijde uit dan die presentatie kan geven. Want straks nemen we de wetten aan, het logistieke gedeelte is nog niet in place, de communicatie is in place, dan is het een ros. We moeten rekening houden dat we 18 maanden zijn voor de verkiezingen, voorzitter. In de hearings met de mensen van de deskundigen van Binnenlandse Zaken is dat heel expliciet aangegeven dat ze ook daarover nadenken. En dat alle zaken die vooralsnog voorspelbaar zijn, dat ze daarvoor ook oplossingen aan het zoeken zijn. En is aangegeven dat al die zaken niet, geen zaken zijn waarmee ze niet om zullen kunnen gaan. Dus over de praktische kant, de uitvoering, wordt er ook nagedacht en wordt er oplossingsmodellen gezocht. Etnel pleitte ook voor een nieuwe stijl van het stembiljet waarop het logo van de politieke partijen in kleur staat.